Taal is iets magisch. Als ik tegen jou zeg, lieve schat, ik maak het uit, dan bepaal ik verder jouw toekomst. Zoveel kracht heeft die magie. Dus en poëzie is de meest ingedikte vorm van die magie. Ik was gefascineerd door taal, denk ik. Niet dat mijn ouders nu dat met de paplepel hadden ingegoten, want ik kom uit een gezin waar geen boeken aanwezig waren in huis. Dus al helemaal geen poëzie. Maar ik was 13 toen ik met mijn vader op de bank zat en er was een documentaire over het gevangeniswezen in Nederland. En daarin kwam een zekere J.A. Deel erin voor. Ja, ik werd gelijk gegrepen door die verschijning, want hij had zo'n houding van scheid aan alles en ik doe het gewoon waar ik zin in heb. En dus ik vroeg aan mijn vader van, nou, wie is dat? En mijn vader zei, ja joh, dat is een mafkees. Maar die moest er stiekem ook om lachen, dus ik zag wel van, nou, er is iets. Dus ik ben daarna naar de bibliotheek gegaan. En ik heb een bundel geleend van Deelder. Interbellum was dat toch destijds, weet ik nog wel. En ik wist ook gelijk van, nou, dit wil ik ook. Pas op 23-jarige leeftijd heb ik mijn podiumopmaagding gehad. En dat was in Maashaven, in een of andere jeugdhonk. Het was een talentenjacht waar alle kunstdisciplines aan mee mochten doen. Er was een Turks meisje dat dan traditionele liederen zong en een Antilliaanse drumband. En nou ja, ik stond er ook met 3 gedichten. Ik was bloednerveus. Ik was lang blij dat ik mijn besluitspier dicht kon houden. Maar de zaal was gevuld met allemaal Surinamers en die hadden gewoon een toffe avond. Dus die applaudisseerden en joelden voor iedereen. En ook voor mij, weet je wel, ondanks het feit dat ik daar stond met mijn trillende handjes en mijn blaadjes. En toen dacht ik van, hey, mensen vinden het leuk, dus ik ga het vaker doen. En dus ben ik begonnen met open podia zoeken, zoveel mogelijk optreden. En langzaam maar zeker is dat balletje gaan rollen. Lang verhaal kort. Vlak voor 2013 werd ik gebeld met de vraag of ik stadsdichter van Rotterdam wilde worden. Kwamen ze me even peilen en ik heb daar niet lang over na hoeven denken. Ik heb gelijk ja gezegd. Een leven zonder poëzie is een leven zonder die extra ervaring van schoonheid, die extra magie. Poëzie is zeg maar alles wat het leven interessant maakt. Het is heel veel natuurlijk poëzie. Poëzie kan zijn de verwondering over het feit dat het deksel van het potje Marmite past op het potje pindakaas. Nou hoop ik dat ik Kees Budding zijn gedicht goed citeer. Maar het kunnen ook vragen zijn over hoe het zit met het leven en de verbondenheid met de wereld. Vragen over leven en dood, de grote vragen, weet je wel. Het is allesomvattend, maar uiteindelijk komt het neer dat het gewoon een ervaring van schoonheid is. Ja, ik ben er wel trots op dat ik de dingen bereikt heb die ik heb bereikt. Ik vind het wel tof dat ik stadsdichter ben bijvoorbeeld. Ik vind het helemaal tof dat ik gewoon kan leven van het feit dat ik gewoon gedichtjes schrijf. Weet je wel, een vak waarbij hooguit misschien 40 mensen in Nederland hun brood mee verdienen. Maar ja, ik boks het toch voor elkaar. Dat is wel een beetje ijdelheid natuurlijk, ja. De onverschilligheid van meeuwen. Op het bankje aan het water zit een meisje te huilen. Liefdesverdriet, reddeloos. De meeuwen krijsen als altijd. Ze zijn onverschillig. Ze lijken onverschillig, moet ik zeggen. Want zeker weten doe ik het niet. Je zou ze moeten aansluiten op een hartmonitor om te zien of hun stressniveau stijgt in de nabijheid van een huilend meisje. Hoe dan ook, troosten doen ze haar niet. De meeuwen vliegen weg. Ik kan niet vliegen, wel lopen.